Hallo, het relaas van een beroerte, zo noemt Tom Lanois zijn boek Sprakeloos aan het begin. Het is een boek over zijn moeder, die door een beroerte afasie kreeg en daardoor haar spraak verloor. En 2 jaar later zou ze komen te overlijden. In de woorden van Tom Lanois is het een boek over een 5-voudig moederdier en een amateuractrice eerste klas. Maar Sprakeloos is geen biografie, althans niet qua vorm en opbouw. En het merkwaardige is dat Lanois de lezer zelfs waarschuwt aan het begin. Leg dit boek weg als je op zoek bent naar een simpel biografisch verhaal. En zeker aan het begin maakt hij te lezen knap lastig, want voor je het weet heeft hij het over opstijgende heliumballonnen, gevangen in een visnet met de grote mazen zoals een vette vrouwenbil geperst kan zitten in een pikante kous. Zoiets dus. Lanois strooit dus met poëtische zinnen en de daadwerkelijke beschrijving van de beroerte en de aftakeling laat lang op zich wachten. En ondertussen heb je gelezen over zijn maagproblemen en over hun vroegere huisbazin, Dikke Lisa. Maar als je volhoudt, krijg je gaandeweg een beter beeld van José Verbeke, zijn moeder. Een niet al te makkelijke vrouw, aanstellerig, altijd theatraal, iemand die de macht van taal beheerste. En daarom is het ironisch dat zij haar taal verliest. In navolging van die theatraliteit van zijn moeder heeft de schrijver een boek willen maken dat over dreven is, dat alle kanten op zwiert, met kritiek op de maatschappij en kritiek op schrijfadviezen als less is more en geen woord te veel. Want je raadt het al, Lanois wil juist veel gebruiken, zoveel mogelijk termen voor hetzelfde verschijnsel. Hij zegt, het heet niet voor niets woordenschat. José de veelzijdige, José de barmhartige, José de veel eisende en José de achterdochtige. Als een toneelschrijver geeft Lanois zijn moeder, maar ook andere figuren in dit boek verschillende rollen. Hij besluit zijn relaas met de moeite die hij heeft om een laatste punt te zetten in dit boek over vergankelijkheid. Met een laatste scène, de laatste adem en de zelfgekozen plicht om de leegte op te vullen met woorden, zodat de sprakeloosheid verdwijnt. De grootste suggestie dat de novelle Nathan Zit een autobiografische lading heeft, heeft de schrijver Adriaan van Dis in de titel en de naam van de hoofdpersoon gestopt. De achternaam Zit is namelijk een omkering van Dis. Maar eigenlijk heet de hoofdpersoon Nathan punt. Deze novelle bevat jeugdherinneringen van de jonge Nathan die samen met zijn vader, moeder en 3 halfzussen leeft. En de culturele achtergrond is opvallend, want hoewel Nathan is geboren in het Hollandse Bergen, komt het gezin uit Indië. Ze zijn gerepatrieerd. Binnen het gezin is Nathan een beetje het buitenbeentje en kan hij niet meepraten over Indië, over dat verre land. En deze scheiding wordt bijvoorbeeld gesymboliseerd door wat de personages eten. Nathan is geen stoere jongen. Hij wordt gepest, heeft een zwak gestel, leeft in dagdromen en wordt regelmatig door zijn vader met een liniaal geslagen. Zijn vader is een strenge man die goede tafelmanieren eist en zich nadrukkelijk bezighoudt met de opvoeding van zijn zoon. Nathans moeder is een gesloten vrouw die houvast zoekt in de theosofie waar Nathan ook aan moet geloven. Het boek is opgebouwd uit fragmenten, schetsen, stukjes uit zijn leven. Je volgt dus geen verhaal, maar je kijkt eerder naar foto's uit het verleden van de hoofdpersoon. Het boek is vrij luchtig, alhoewel er mensen en dieren overlijden. En duidelijk is dat Nathan gebukt gaat onder het regime van zijn vader en het gepest van zijn zussen. De thematiek en de personages uit de novelle Nathan Zit zou Adriaan van Dis later gebruiken in de romans Indische Duinen en Familieziek, waarin de vader-zoonrelatie een hevigere en confronterende vorm heeft. En de moeder kreeg later de hoofdrol in de roman Ik kom terug. Nathan Zit bevat nog de blik van een naïeve jongen die de confrontatie ontloopt en zich niet volledig durft af te zetten. En zich afvraagt in hoeverre hij op zijn vader lijkt of nog gaat lijken. En het liefst nog heerlijk Freudiaans zich onder de jurk van zijn moeder begeeft. Vakantiefrillers. Dat woord kun je vrij letterlijk nemen bij de boeken van Suzanne Vermeer. Want meestal gaat er een personage op vakantie of in ieder geval naar een vakantiebestemming. Vermeer is, als je literatuur van de marketingkant bekijkt, een interessant fenomeen. Ten eerste omdat Suzanne Vermeer een pseudoniem is, of was, moet ik eigenlijk zeggen, van de in 2011 overleden schrijver Paul Goeken. De pseudoniem heeft ervoor gezorgd dat deze boeken makkelijk te plaatsen zijn onder het kopje vrouwenfrillers. Een genre waarbinnen bijvoorbeeld ook Saskia Noord valt en dat behoorlijk populair is. Kortom, de schrijver Suzanne Vermeer zou nooit zo populair zijn als ze geen Suzanne Vermeer heette. Het tweede opvallende is dat de originele bedenker Paul Goeken dus is overleden en zijn laatste boek verscheen in 2012. Maar Suzanne Vermeer is nog gewoon aan het doorschrijven en blijft boeken publiceren. De uitgeverij heeft namelijk andere schrijvers gevraagd Vermeer-achtige verhalen te schrijven. En aangezien de boeken nog steeds
heel goed verkopen, maakt het de lezers blijkbaar ook niet uit dat het om andere schrijvers gaat. De verhalen van Suzanne Vermeer laten zich makkelijk typeren. Een vrouwelijk hoofdpersonage krijgt op een vakantiebestemming te maken met een moordenaar. En deze vrouwen zijn meestal weinig feministisch aangelegd en laten zich regelmatig overdonderen door mannelijke durf, agressiviteit en kracht. We hebben daar ook niet te maken met een Lara Croft, Beatrice Kiddo, Katniss Everdeen of Wonder Woman. This is what you get. In Costa del Sol gaat weduwe Eline op zoek naar de waarheid achter de dood van haar man. Daarvoor gaan ze naar Spanje met haar kinderen, ook om een beetje haar hoofd vrij te maken. Maar in Spanje stuit ze op vreemde zaken, begint ze bang te worden en besluit ze de hulp in te roepen van Sara, een journaliste. Maar ook de vrouw van de man die Elines man heeft doodgereden. En dat was eigenlijk een ongeluk, maar dat doet er even niet toe. De vrouwen gaan op zoek, Sara verdwijnt, Eline erachteraan en het heeft allemaal iets te maken met de ETA, de Baskische afscheidsbeweging. En het ontaardt in een climax en een happy end. Populair vakantievoer over familie en wraak met kwebbelende en bangige vrouwen als hoofdpersonen en een kunstbeen als aanknopingspunt. En dat aan de Costa del Sol. Dingelingeling.